Nee joh. Oh, wauw. Kostenzak, een jutezak met tools. Ja, het is nu echt heel belangrijk. Dat moet lukken. En ook de laatste was perfect. 2 jokers. Wij zoeken een poster die roestbruin is qua achtergrond. En aan de zijkant zitten een soort graanpluimen. Captain. Prima. Hoe staat het met ons rondje? Wat mij betreft goed. Alles. Gewoon van het begin. Nu Jeroen, moe maar voldaan, zo leek het toch, zijn rode scherm accepteerde, is nog precies de helft van het aantal spelers over van het begin. Sanne, die onder het mom van moederlijke leiding de andere kandidaten als pionnen op de voor haar juiste plek weet te zetten. Immanuelle, een vrouw van uiterste en bereid tot alles om haar doel te bereiken. Thomas, door zijn rustige voorkomen bij iedereen geliefd, waardoor zijn onhandigheid hem telkens weer wordt vergeven. Jochem, de man die nooit zonder plan een opdracht ingaat. Die de ene val naar de andere zet. En Diederik, die het grote genieten combineert met feiten en cijfers over werkelijk elk denkbare situatie. 3 mannen, 2 vrouwen. 4 kandidaten, 1 mol. Die bij de volgende opdracht zich op vertrouwd terrein begeeft. You wore out a brand new trunk, packing and unpacking your junk. We zijn in Pendleton en eigenlijk is het handelsmerk van Pendleton dat het een Wild West stadje is. Ze houden gewoon in stand dat ze dat zijn. Ze hebben elk jaar de Rodeo Roundup. Ja, je merkt aan alles, ook aan de cafés en de bars, en dat het een enorme cowboy town is. En dat is het dus echt. This ain't right and that is wrong. You just keep nagging all the day long. Inmiddels zitten we in het Working Girls Hotel. Wat grappig is, want het is een oud bordeel. Dus ja, je kan nou wel bedenken wat er in deze ruimtes allemaal geweest is. Het is ook een huis wat we met z'n allen moeten delen. Ik heb hier nog was liggen. En dat is wel apart, want ja, je hebt nu ook wasschema's. Nee, dat is niet voor mij. Sanne, en die? Dat is Volgens mij is het van Sanne, ja. Is dit allemaal van Sanne? Je hebt een gezamenlijk ontbijt. Je hebt de badkamer die je ook deelt. En dat zou ervoor moeten zorgen dat je dan ook nog meer naar elkaar groeit. Maar ja, we zitten in deze fase van het spel natuurlijk ook een beetje elkaar in de gaten te houden. Je moet bijna alles wat je zegt, moet je denken, klopt dat nog in mijn verhaal? En ik heb ooit ergens een plaat gelezen en daar stond op, als je altijd de waarheid vertelt, dan hoef je niks te onthouden. Nou, ik kan je zeggen, ik moet op dit moment heel veel onthouden. You're gonna change your I'm gonna leave. Het was 's avonds laat en we kwamen aan in een heel ouderwets winkeltje wat nog open was. Het had duidelijk te maken met de geschiedenis van Pendleton. Goedenavond. Goedenavond. Hier onder de huizen in het centrum van Pendleton ontstond halverwege de 19e eeuw een geheime stad. Kelders werden doorgebroken tot een ingewikkeld gangenstelsel dat gebruikt werd om Chinezen onder erbarmelijke omstandigheden te huisvesten, terwijl ze werden uitgebuit bij de aanleg van spoorlijnen. Later, tijdens de drooglegging, toen alcohol verboden was, deed de underground dienst op een hele andere manier. Als illegaal café, gokhal of bordeel. Te midden van die roemruchte geschiedenis kunnen jullie geld gaan verdienen voor de pot. En daarvoor ga ik jullie opsplitsen.
Ik ben op zoek naar 2 kandidaten met een goed geheugen. Dat ben ik niet. Dat ben ik niet. Ik zie 2 vingers de lucht in gaan. Thomas en Sanne? Ja? Alright. Dat betekent dat ik en Emmanuel samen met Diederik team 2 vormden. Nou ja, dat is bijna een soort ondertoezichtstelling. Als ik dan gewoon samen met Emmanuel, dan weten we zeker dat de mol niks kan doen. Sanne en Thomas, jullie gaan zometeen de underground in. Jullie mogen daarbij alleen naar voren. Je mag nooit terug. Jullie krijgen 10 minuten om rond te kijken en neem alles heel goed in je op. Want de rest moet na jullie, met jullie aanwijzingen, geld kunnen pakken. Ik doe links en jij doet rechts. Ja, ik doe rechts. Oh, lekker dit. Enge poppen. Gadver. Ik dacht dat er 4 mannen om een tafel zaten die geen mannen waren. Dat waren poppen. Je denkt, hé, er staat iemand. Maar er staat niemand. Er staat iemand met zulke ogen. Doodeng. Sanne en ik hadden besloten, laten we het verdelen. Sanne ging de rechterkant van de ruimte bekijken. En ik zou de linkerkant doen. Heb jij al wat gezien? Nee, niks. Jij? Nee. Ja, hier heb ik er een. We moesten gewoon onthouden waar precies het geld lag en waar het minbedrag en het plusbedrag lag. Oh, dat is een min. Die kunnen ze vergeten. Niet de pop. Oké, ik heb op links nog niks. Oké, ik heb op rechts alleen min. Dus deze kamer kunnen ze eigenlijk overslaan. Hè? Ah, ja, alleen min. Oké, top. Maar hoe cool dat dit bestaat. Ja, ik heb hier niks, dus ik ga hier... Oké, hier heb ik Ja? min en plus. Links min, Maar rechts onthoud plus. welke plus is. Ja, rechts. Links min, rechts plus. Rechts. Oké. Ik vond Thomas en ik een heel erg goed team. Luisteren naar elkaar. Ik vond ons eigenlijk het schoolvoorbeeld van een goed duo. Zie je geld? Links plus. Links is plus. Ja, en op het bed. daarnet was rechts plus. Ja. Oké. Oké, go. Gaan we hier We bij. hebben gehad rechts, doorlopen, links, nu gaan we weer rechts. Ja. Kleintje rechts. Ik vond het hele gangenstelsel fantastisch. Het leven ondergronds, letterlijk. Dat wat het daglicht niet kan verdragen, hoe dat was weggestopt dus blijkbaar destijds. Oké. Ah, hier ligt geld. Rechts is plus. Nee, links. Bij de slagerij is het de linker. Rechts in de ton, links op het bed, links op de tafel bij de keuken. Ik haat dit soort poppen. Oh, ik vind het van kind af aan zo eng. Ik ben zo blij dat het geen Oh, dan spookhuis moet is. je hier langs. Oh jee. Kijk je goed? Ja. Niks. Oh, ik haat dit. Geef me een hand. Hier, kom. Er was gewoon geen geld. Dat je denkt, waarom moeten we nou maar langs een pop kruipen? Aan het eind van de slagerij hoeven ze niet het hok in. Nee. Dat kunnen we ook. Oh, hè? Oké. Zijn we weer terug ergens? Oh, maar niet. Ja, Oké, bij de kaarten de mannen. De man die begint met harten 2. rechts. Ja. Dus we hadden voor onszelf bedacht, de bar, daar ligt niks. Dan doen we rechts, links. En dan bij die harte 2 lag het positieve geldbedrag. Ja, ik heb er hier... Oh, deze is moeilijk. Oké. Bij de spellen met de kegels zijn de buitenste plus. Ja. Ja? We hadden dus alles goed onthouden en we hadden de route goed gelopen. En we kwamen toen in een ruimte en kregen we 2 porto's. Sanne, Ima hier. Wij zijn begonnen, we lopen nu een trap af. Oké, Ima, hier is Sanne. Je komt eerst in een ruimte met een café-achtige situatie waar mensen zitten te kaarten. Zie je dat? Ja, Oké, er zit een pop op de bar, die heeft een envelop, die moet je niet pakken. die moet je laten liggen. Oké. Het was heel leuk, maar ook wel heel creepy eigenlijk. We staan nu in de bar. Daar staan we bij 2 enveloppen. En we zijn nu aan het overleggen dat we die dus niet moesten pakken. Klopt dat?
Zijn er op de bar 2 enveloppen of 1? 2. Sanne. Oké, op de pop. Er zit een envelop, die moet je laten liggen. Er zit een pop op de bar. Er zit een pop op de bar. Er zit gewoon een levende vrouw op de bar. We staan hier voor die dame die op de bar zit, die pop. Maar die heeft in allebei de handen een envelop. Dus die kunnen we laten gaan of we kunnen er eentje pakken. Oké, ik heb daar maar 1 envelop gezien. Daar stond een min op en ik herinner me dat die op de schoot lag. Als er nou een hand op de schoot ligt met een envelop, moet je die laten en moet je de andere pakken. Meteen al allerlei onduidelijkheid. Maar goed, het was donker. Ze had ook niet gezien dat het een echt mens was. Dus ja, wie weet, ze zal het wel over het hoofd hebben gezien. Daarna volgt een gang. Dus je loopt langs de bar, dan ga je naar rechts. Dan kom je in een gang en daar staat links een wasstobbe. We zijn de bar voorbij gelopen. Ja, we hebben nu een deur geopend. Emmanuel vond het wel heel erg nodig om er een soort dagboekmomentje van te maken. En elke stap die ze zette, moest zo nodig in de portal doorgegeven worden. Als ik iemand in de war zou willen brengen die de hele tijd in zijn hoofd iets probeert te onthouden, ja, de beste manier om dat te doen is om heel erg veel tegen zo iemand te gaan praten. Is toch helemaal niet relevant, mol? Dan kom je in de ruimte met de wasstobbe links tegen de muur. Dan pak je in de wasstobbe de rechter envelop. Goed. Gepakt, dankjewel. Je moet gewoon doorlopen door de gangen. En dan kom je op een gegeven moment op een slaapzaal. Daar is het weer van belang dat jullie wat pakken, op een slaapzaal. De ruimte waar we nu in zijn, dat is een soort woonkamer. We lopen nu door naar achteren en naar links. En dat is een ruimte, moeten we nog even kijken wat voor ruimte dat is. Ogenblikje. Prima, zullen we zo min mogelijk tegen ze praten, want ze moeten allemaal dingen onthouden. Dus als we een slaapzaal... Achterlijk, Diederik. We zijn in de slaapzaal, dank je. Oké, daar zie je aan de overkant tegen de muur 2 bedden staan. En daar liggen enveloppen op. En je neemt dan op het bed de linker envelop. Ogenblikje, een kapotte lamp. Kapotte lamp? Oké. Is het donker bij jullie? Dus wel, ja. Oh. Ze lopen in het donker. Heel erg eng. Oké, we zijn nu bij de bedden en ik pak nu de linker envelop over. Het was best een beetje spooky natuurlijk. Het is het is toch een soort spooktent. Oké. In ieder geval kom je op een gegeven moment bij een slagerijachtige situatie waar vleesdingen hangen en daar liggen ook weer 2 enveloppen. En daar neem je op de tafel de rechter envelop. Gehoord. Slagerij. Ja, zijn we. Achtige situatie met 2 enveloppen. Oké, heel goed. De volgende situatie weten we ook. Loop maar gewoon door. Op een gegeven moment zie je weer kaartende mannen. En dan moet je de envelop hebben. Nee, ga ik zo zeggen. Loop maar door totdat je bij de kaartende mannen bent. Ik heb het gevoel dat dit ook loopt. Kaart en de mannen. Even terug, we hebben een afslang eerst. Toch? Ja, maar Kom we zien hier wel 2 enveloppen. Oh, ja. We zijn doorgelopen bij de slagerij. Naar het einde, daar zien we geen kaartende mannen, maar we zien wel 2 enveloppen in een soort kelderachtige situatie. Op een schap. Nou, daar waren Sanne en ik nooit geweest. Oh jeetje. Kijk je goed? Ja. Niks. Of mijn geheugen is toch niet zo goed of we hebben een kamer gemist. Aan het eind van de slagerij hoeven ze niet het hok in. Oké, dan neem je daar de linker envelop van. En dan hoop ik dat je straks bij de slagerijachtige situatie komt. We zijn net langs de slagerij al geweest en daar hebben we de andere envelop gepakt. Maar toen zijn we rechtdoor gelopen en daar vonden we dus op de schappen dus 2 enveloppen waarvan we nu de linker hebben gepakt. Ja, als een mol instructies aan het geven is, dan is het heel makkelijk natuurlijk om te roepen: nee, je moet de linker pakken in plaats van de rechter. Dan moeten we hier met de kaart en de mannen komen, jongens. Kijken. Oké, we zoeken nu naar de kaart en de Die man. zijn we gevonden. Oké, goed. Die hebben we nu. Oh ja, hier op tafel. Maar ligt welke hij. moesten Nou, we hebben? Welke willen jullie dat we pakken bij de kaart en de mannen? Er is een man met hart 2. En die heeft een envelop onder zijn glas en die moet je pakken. Wat dan? Kun je die man omschrijven, want zijn kaarten erin zijn en ze hebben geen hart 2 meer. Constant aan het kaarten? Hoezo?
Oh, er zitten echte mensen. Zij dachten echt dat poppen waren. Dus er zat helemaal geen harte 2 meer in de handen van welke pokerspeler. Oké, je komt aanlopen en de man die met zijn rug naar de linkermuur zit... Daar en pakken we de envelop van. ziet, die moet je hebben. Oké, thank you. En nu? En nu loop je door en dan kom je op een gegeven moment bij Een uitstalling van bowlingkegels en andere spellen. Daar liggen 4 enveloppen, daar moet je de buitenste 2 van hebben. Dat is wat ons betreft de laatste. Het is echt wel heel erg spannend, moet ik zeggen. Steeds wanneer je denkt dat het een pop is, zijn het gewoon mensen. Ik vind dat Een beetje creepy. Ik vind het ook wel een beetje creepy. En dit zijn dan nu weer wel poppen, denk ik. Nee, dit is een pop, ja. Ja. Yes, grote ruiten met kegels. Oké, je moet de 2 buitenste enveloppen meenemen. Die en die. Buitenste 2. Thanks. En nu? Zijn we dat? En nu? Dit was hem. Ik zeg er weer Dat uit. is doodlopend. Deze kant. Hier. Dus dat zal deze wel zijn. Jongens, ik denk dat we dan alles hebben. Dan gaan we nu gewoon weer terug naar jullie. Inmiddels hebben we 8 enveloppen en horen we dat we de laatste enveloppen te pakken hebben. Een verschil van dag en nacht. Ja, Thomas en Sanne liepen hier met de lampen aan. En toen werd deze underground bevolkt door poppen. En toen jullie binnenkwamen was het pikdonker. En zaten hier in één keer echte mensen. We gaan eens kijken wat dat verschil heeft opgeleverd. Of het jullie heeft afgeleid of niet. Laat maar zien. Alsjeblieft. Dankjewel. €100. Kijk, dat is in ieder geval 1. En weer €100. Kijk. Het is vast ergens misgegaan. Nee. Ai. Min €100. Ai. Streep deze tegen elkaar weg. Dus een plus. Er zit er plus 200 nu. Plus 300. Plus 400. Ja. That's a lot of money, hè, Brooke? They did a good job. Hey. Min €100 weer. En de laatste. Kijk. Plus 100. €400 voor de pot. Wie is de penningmeester? Easy. Oh, Zo? Voorlopig. Ja. Voorlopig. Dankjewel. Alsjeblieft. Altijd indruk. I want to thank you all very much for your safety. Hey! So now let's party here in Underground, right? Goedemorgen. Slapen? Ja, man. Ik ben echt blij. Nu even strijken. Mondgenoten. Goedemorgen. Het is een aanwijzing, het is een clue. Ja. Staat toch 904 of ben ik nog geen 94? Een druk. Ik was natuurlijk alleen na het vertrek van Jeroen. Alleen in de zin van bondgenootschap. Hè. Ik had mijn buddy, mijn bondgenoot was weg. En ik vrees serieus dat ik eruit geknikkerd word bij de volgende test... als ik gewoon niet weet wat zij allemaal weten. Guys? Ja. Even natuurlijk. Oké, ik heb een vraag. Ik heb geen bondje nu. Misschien willen jullie met z'n drieën. Want ik vind hun tweeën te sterk voor mij alleen. En jullie zijn ook met z'n tweeën. Dus toen dacht ik, als wij nou onze krachten bundelen... We hebben de kennis van 4. Ja, Zo precies. ongeveer. Diederik en ik vinden Sanne heel leuk, maar verdenken Sanne ook heel erg. Dus wij waren helemaal aan het stuiteren dat onze molverdachte met ons een bondje wil. Dus eigenlijk gaan we een bondje, als we een bondje maken, doen we het even om die 2 op te breken. Dat ze gewoon zwakker zijn. Ja. Dat er niet meer één van hen weggaat. Ja. En ik weet niet zo goed hoe, want ik ga niet helemaal open kaart spelen. Maar ik zou het wel prettig vinden als we tot een soort van ondergrens kunnen komen van informatie. Een beetje extra informatie over waar iedereen ook alweer stond tijdens een uitleg of in de bus. Dat is alleen maar handig. En als wij een frontje kunnen vormen waardoor uiteindelijk die andere 2 een fout gaan maken, ja, dan zijn we zo weer een afleveringetje verder. Een herenakkoord zou ik bijna willen zeggen, maar ja. Met gedacht verder. Seksistisch. Dag. Dat is lastig. Joep. Prima. Voor 1 dag. Maar best wel grappig dat onze molverdachte
met ons een bondje wil. Die deuren zijn heel dun hier. Oké. Nou zit ik dus te denken om alsnog ook een bondje met Jochem aan te gaan. Juist omdat ik denk dat hij de mol is. En dan wordt het gewoon heel erg super stiekem. Want Immanuelle mag het dan niet weten. En mijn nieuwe bondgenoten mogen er al helemaal nooit achter komen. Nou, als ik dat voor elkaar krijg. Jochem van Gelder, ik weet dat jij getrouwd bent met Immanuelle. Jullie hebben een bondje. How about een bondje waar zij niet van weet? Dat gebeurt ook wel eens. Ik kan je bijvrouw zijn, je minnares waar je vrouw niets van hoeft te weten. De laatste keer dat ik zo'n constructie ben aangegaan, had ik ook een fijn bondje. En dacht ik ga er een buitenvrouw bij nemen. Emmanuel. Dat ging niet goed. Dus ik heb eigenlijk, sorry, vind het wel fijn voor de moeite die je doet, maar geen behoefte aan een ander bondje. Je bent een opportunist, Jochem van Gelder. Ik ben En niets meer dan dat. een positief mens, ben ik. Succes. Waarmee? Ik heb niks. Het was overduidelijk dat we naar de countryside gingen, oftewel platteland. En ik word daar wel blij van, want als manneke van 6 wilde ik ook graag boer worden. De buurman, dat was boer van Ooyen, daar gingen we vaak spelen. In het hooi, daar stonden de koeien op stal, kippen in de schuur, varkens met de biggetjes. Ja, ik vond dat helemaal te gek. Dus als manneke van 6 had ik zoiets van, ja, ik wil ook boer worden. Tot het moment dat ik hoorde hoe laat een boer iedere ochtend op moet staan. Ja, toen was de animo ook wel vrij snel verdwenen. Goedemorgen. Ik ben op zoek naar 2 kandidaten die absoluut geen boer willen worden. Sanne. Het lijkt me superleuk om buiten te wonen, maar ik denk niet dat ik een boerderij kan runnen. Oké. En Diederik. Mogen jullie 2 die kant op? Oké. Dag jongens. Hallo. Dag. We bleven dus achter, Thomas, ik en Emmanuel. Waar ik eigenlijk niet zo blij mee was, want Emmanuel en ik hadden zo'n beetje afgesproken dat we altijd zouden splitsen om de mogelijke mol goed in de gaten te kunnen houden. Landbouw, dat is een belangrijke bron van inkomsten hier in Oregon. De staat telt zo'n 35.000 boerderijen en ranches. En net als bijna alles hier zijn ze een stukje groter dan in Nederland. Jullie gaan vandaag aan het werk op het land van vader Cliff en zoons Paul en Randy. En dat doen jullie met tractors. Wij gingen landbouwtractoren besturen. Jullie gaan een boord in het gras maaien. Toen bleek dat wij gras mochten maaien. Als ik ergens blij van word, het is een beetje onnozel, maar dat is gras maaien. En dat woord moet van een grote afstand leesbaar zijn door Sanne en Diederik. Hoe meer letters, hoe meer geld voor de pot. Ik wens jullie veel succes. En ook plezier. Dankjewel. Ik word daar intens gelukkig van. Die strakke mat, even de sproeier erop. En dan roep ik naar binnen en dan zeg ik, jongens, the pitch is yours. Doe maar. Oké, 1 woord. 1 woord. Van 4 letters is €50. Dat doen we dus niet. Nou, Volgens mij moeten we minimaal 8. Ja, Dan hebben we gewoon 8000. €1000. Lekker. Het zou mooi zijn als we een woord kiezen wat 10 lang is, maar wat ook nog steeds een woord is als het 8 lang is. Als het dan niet lukt, kan je nog een korte woord Ja, hebben. dus, en ik denk dat we moeten niet te ingewikkelde... Nee, O is goed, L is O goed. is goed. L is goed. Een M kan ook wel, een P. Dus iets met mol. Ja, dan heb je even de M wel, maar dan is de O en de L is makkelijk. Mol. Molboek. Molboekje. Mag ik vertellen eens? Molboekje. Ja, wij wilden natuurlijk voor de jackpot gaan. 10 letters, 2000. Yes. Molboekjes. Molboekjes, als alles goed gaat. En dan Dan denk hebben ik... we 8, hebben we mol... kijk,
molboek eventueel. We hebben 7 letters, dus 500. Ja, en als we goed gaan doen we molboekje. Ja, en als we heel goed gaan doen we molboekjes. Maar als we de J hebben en de E niet, kunnen ze ook denken, oh, dat zal vast een molboekje moeten zijn. Kan ook, dat kan Misschien ook. nog wel 1500 Kan. Het was natuurlijk wel een zaak om goede afspraken te maken. Ik bedoel, wie pakt welke letter, welk lettertype? Nee, daar hebben we het niet over gehad. Maar laten we het niet te moeilijk maken. M maak ik, jij maakt O. Dus dan weet je ook waar naast dat je niet in mijn M komt. Ja. Dan jij gewoon de L, hup, hup, hup. Ja. En dan als we die gehad hebben, gaan we weer door. Oké. Ja. B, O, E. Toch? Ja, maar ik wil ook wel een M maken. Mag dat? Dan maak jij de N, dan ga ik wel een rondje maken. Is Ja. goed. Oké, kom maar. Weer dikke rond, dikke rond, dikke rond. Dit is zo cool. Ik zie nog niet wie is. Daar is de Thomas, dat is Jochem en dat is Immanuel, volgens Oh, ja. mij. En Thomas die krijgt hem volgens mij niet aan de gang. In de verte zagen wij Thomas, Jochem en Immanuel op een gigantische oranje maaimachine zitten. Niet een klein motormaaiertje, maar gewoon een echte goede tractor. Met een maaimachine erachter. Oh, ze beginnen misschien tegelijk aan een letter? Wacht even hoor. Thomas die gaat nu naar links. Ja. Oké, maar die is echt al aan het maaien. Ja. Jochem is een cirkel aan het doen. Je doet niks, Jochem. Hij is niet naar beneden. Hij is niet naar beneden. Ik maakte de O. En de eerste keer O was ik alleen vergeten om de maaier naar beneden te zetten. Ja, dat is in al mijn enthousiasme en zo. Het lijkt of Lijkt een hartje. Thomas... Ja, of dat helemaal geen... Oh, een M. Ah, oké, MO. Mol. Iets met mol. Molshoop. Misschien. Molukken. Molenaars. Molenaarsteen. Jochem doet Hele onnodig nog een keer een stukje van de O. Dat was al af op zich. Waarom ga je nou nog een rondje? Het hoeft toch helemaal niet? Ik doe erbij. Ik doe de O! Ima! O! Ja, ja. Kijk, die Thomas is. Het is glad. Met één handje. Het was heel erg leuk om te doen, want we moesten gewoon een beetje op zo'n tractor zitten en een beetje gras maaien en wat letters vormen. En het ging vrij snel. Ik was heel blij dat ik bij de boerengroep hoorde. Het valt eigenlijk wel mee met hoe moeilijk het te besturen is. Wie heeft de B gemaakt? Zijn het nu de B? Wie? Immanuel. B. Ja, nu. En ik heb de O gedaan. Heb je de O? Ja, nu doe jij de E. Oké, doe ik de E. Ja? Ik doe de K. Mol. O. Molshoop. Zie je? Maar dat wordt dan wel een behoorlijk kleine S Ja? en H. Dat hebben ze misschien niet zo goed ingeschat. Nou, wij lazen al heel snel mol. Dus M-O-L. Ik dacht, het kan, als je iets met mol doet erachteraan, weet ik alleen eigenlijk molshoop. Ik weet niet wat het verder zou kunnen zijn. Of denken ze misschien van, weet je, zij moeten raden zo lang mogelijk woord. Dus als er dan mol, puntje, puntje, o, dat ze bewust puntjes erin aan het doen zijn. Dus heb je bedoeld dat wij dat zelf dan invullen. Dus als ik mol, puntje, puntje, o zie. Puntje. Weet je, het galgje gevoel. Ja. Dat heb ik nu heel sterk wel, ja, het galggevoel. Is het een B? Oh, dat is de letter 8. Oh. Het is echt een B. Of niet? Of een E, weet je wel, zo. Mo. Wat vaagt dit? Hé, heb jij de K? Ja! Oh, een E? Misschien is het een E? Of een R? Nee, een P. Het zou een R kunnen zijn, dat je naar het frutje nog hebt het pootje van de R. Welke maak jij? Emma! Waar is Jochem mee bezig? Ik denk met een E.
Ja, maar waarom zit er dan daar een verticale lijn? Dat is mij eerder dan een D of een B. Wat is dit? Emma! Ja, het lijkt misschien zo eenvoudig, maar het was best nog ingewikkeld om überhaupt te communiceren met elkaar. Want die tractoren en met name die maaimachines, die gaan als een wilde tekeer. Ik maak de E! Ik maak de E! Wat heb jij gedaan? De J? De J. Ik doe de S. Hij doet de E. S. Ja. Molboek. Molboek? Ja, dan zit een B inderdaad, maar dan zien we de onderste lus niet. Een O, dan een E. Ah, het is niet een 8, het is een B. En er staat een O en een E en een K. Het is molboek. Ik zie heel duidelijk molboek. Heeft hij daar nou een P gemaakt? Nee, hij is bezig een E te maken. Molboekjes. Molboek, dat werd molboekje. En toen kwam het heikele punt. Volgens mij stond er nog een S achter. Molboekjes. Dat is toch wel een S, hè? Ja, dat is een S. Definitely. Durven we dat aan? Of nemen we de zekerheid van een molboekje? Op een gegeven moment zagen we heel duidelijk molboekje. En daarachter zag ik een soort 2 bochtjes en waarschijnlijk was dat een S. Ik bedoel, als het niet een S is, dan gokken wij misschien, is het helemaal fout. Terwijl een molboekje weten we zeker. Ik snap wat je bedoelt, maar wat als het niet een S is? Wat zou het dan kunnen zijn? Ik zie toch duidelijk een ringeling van de S. Nou ja, ik zie een hoekje daar en een hoekje daar. Nee, ik zie wel een paardje lopen. Het was super duidelijk. Diederik deed echt heel raar. Dat is super duidelijk. Het is super duidelijk. Nou, als je dit niet raadt... Was leuk. Dat is heel erg leuk. Fantastisch. Fantastisch zelf. Ja, ik kan dagen zou kunnen maaien. Echt. Ik doe dat thuis al heel vaak, maar dit is natuurlijk echt hardcore maaien. Hè? Met een fantastische machine, hondenkloten. Ja, dus ik vind het geweldig. Mooi dat jullie genoten hebben. Jullie hebben iets proberen te communiceren daar. De vraag is of deze twee hier naast mij herkend hebben wat jullie hebben willen overbrengen. Wat hebben jullie gelezen? Molboekjes. Ja, aan de reactie te zien klopt dat. En dat is een woord van, als ik heel snel tel, 10 letters. Ja. En dat betekent dat jullie verdienen voor de pot 2000 euro. 2000. Hoor. Wie wil het hebben? Ik voorloop. Sanne? Dankjewel. Alsjeblieft. Gefeliciteerd allemaal. Dank jullie wel. Ik kreeg vroeger minder als ik gras ging maaien bij de buren. Thanks. Nou, Ja. 10 letters, 2000 euro. Tjaka, in de pocket. Ja, die S staat er wel een discussie over. Wat was het dingetje? Nou, we konden echt op een gegeven moment kon het niet anders zijn dan een molboekje. Ja. En toen dacht ik, die 2 halve cirkeltjes moeten samen een S zijn, want we konden niet een hele S zien. nee, je ziet het vanaf hier bijna niet. En hij zei dat is een risico, want als het nou geen S is en we zeggen molboekjes, krijgen we misschien helemaal niks. Dus ik wilde eigenlijk. Maar ja, wat kan erachter staan dan nog? Precies, dat zei ik dus ook. Wat moet het dan zijn? Ik denk dat het heel wijs is Heel geweest goed om jullie gewoon gok hebben te gaan genomen. molboekjes. Ja. Als er molboekje staat en er staat nog een letter achter. Wat zou dat voor letter kunnen zijn? Molboekjel, molboekjuk, molboekjum. Maar het was niet oorspronkelijk molboekjes tentoonstelling. Nee. Nou, nee. Nee. Het is wel vrij onduidelijk wie de mol is in deze, maar goed. Het hoeft ook niet altijd duidelijk te zijn. Laten we blij zijn dat er weer wat in de pot is. 6000 nog groter dan 7. 6000 zoveel. Ja. De overtuigingen binnen de groep beginnen steeds vaster te worden. Immanuelle en Jochem verdenken Diederik, terwijl hij en Thomas juist Sanne op de korrel hebben. En de comedienne lijkt te twijfelen tussen Thomas en Jochem. Tegelijkertijd liggen de verhoudingen binnen de groep nog niet vast. Telkens worden er nieuwe verbondjes gesloten die lang niet altijd exclusief zijn. Dubbelspel is blijkbaar niet alleen iets voor de mol. Degene die de volgende opdracht het best doet, krijgt een groot voordeel, maar wordt wel gedwongen om kleur te bekennen.
en welkom hier op de Helix Rodeo. Hoe is het met jullie evenwichtsgevoel? Oh god hoor. Redelijk. Maakt ook niks uit. Er lopen hier 8 personen rond met een portofoon. Ze zijn allemaal een uniek bedrag waard tussen de 0 en de 1000 euro. En jullie moeten ze gaan zoeken. Als je iemand hebt gevonden mag je de portofoon gebruiken om het bedrag door te geven aan mij en zo veilig te stellen. Alleen de eerste 4 oproepen die worden gehonoreerd. En let op, degene die bij deze opdracht het meeste geld voor de pot verdient, krijgt een privilege. Die persoon mag bepalen wie, net als hij zelf of zijzelf, zijn of haar scherm bij de komende executie niet te zien krijgt. Dat is dus best wel een hele grote prijs. En je hebt geld voor de pot en je hebt een soort van vrijstelling. Er staat veel op het spel. Ik wens jullie veel succes. Toen dacht ik, zoals ik altijd denk, diegene ga ik zijn. Ja, zo'n privilege, dat zou wel heel erg handig zijn. Op het startsein werden we allemaal losgelaten en we renden allemaal een verschillende kant op zoek naar mensen met buttons. Als jij de linkerkant pakt. Pardon? De bedragen die mensen hadden variëren van 0 tot 1000 euro. Het is zaak om per persoon zoveel mogelijk geld voor de pot te halen. En je kan maar 4 bedragen doorbellen. Dus als je 10 euro vindt, is het dan wel slim om die 10 euro door te bellen. I'm looking for somebody who has a button. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. Hi. How are you? Yeah, good. I'm looking for buttons. Dear people, I'm from a Dutch TV program. I'm looking for somebody who has a button that says mole. Is there anybody who has a button here? No? No buttons? Hi. Can I look at you? Je draait ze om, je kijkt allemaal hier waar een button zou kunnen hangen. En nou is dat bij een man niet zo'n groot probleem, maar bij dames is dat een beetje gênant. Sorry. Sorry. I'm looking for a badge. Someone with a badge. No badge. No badge. Ja, het is hier veel te druk. Het is niet goed. Ik moet eerlijk opbiechten, ik kan best een hoop, maar dingen zien of dingen vinden in een bos met enveloppen en jokers en vrijst. Ik heb nog nooit wat gevonden. Oké, dat loopt dood. Alright. De tribune voor mij eigenlijk, daar ging nog niemand heen. En dat was een vrij grote tribune. Hi, how are you doing? Good. I would like to use your phone. Hi, Art. Hallo, je bent er Art hier over. 10 euro. 10 euro is bij deze veiliggesteld, die meneer Welle. Over. Thanks. Ik dacht, liever iets dan niets. 10 euro is 10 euro. Terug. I'm looking for someone with a button with a green on it. Is the green? Green fingerprint. Button with a green fingerprint. No, just a condom. Grapjassen, die Amerikanen. Looking for a button with a mole on it. With a what? The mole, M-O-L. Mole? Yeah. Right there, the yellow shirt. He has one on? Yeah. I think so. Yellow shirt? The yellow shirt. Ik zag uiteindelijk ook een man met 10 euro. Maar dat vond ik te weinig. 10 euro is gewoon te weinig. Ik besloot die daar te liggen en ik besloot niet te bellen. Looking for someone with a button with a green fingerprint. I do not have one. No? Okay. Sorry. Hi. Ah, yes. You have one. Hi. I'm Sandra. May I have your order, please? Thank you very much, sir. Hallo, Art, dit is Sanne. Sanne, Art hier over. Ik heb iemand met een button gevonden.
bedrag is dat, Sanne? Over? 10 euro. Helaas, Sanne, die was al veilig gesteld, dus deze telt niet. You were already, somebody already came to you? Yes. Okay. Hi, I'm fine, I'm Thomas. En helemaal boven in de hoek van de tribune zat een man met een mol-button. Thomas, ik heb je gehoord, 100 euro is bij deze veilig gesteld. Over. Oké, top, doei. Thank you very much. You're welcome, Thomas. Thank you. Het zal duidelijk zijn dat ik niks kan zoeken. Alles wat wij denken dat alleen in de film gebeurt, met de laarzen en met de studs op de broeken en de cowboy shirts en de hoeden en de sporen. Ja, je denkt dat kan niet echt zijn. Weet je, die Engelsen dragen ook niet allemaal bolhoedjes met tweed. Maar ja, hier dus wel. Het is echt no joke to them. Cowboys en cowgirls bestaan echt. Ja, het echte werk, hè? Dus de cowboys op de steigerende paarden en daarna het nog echtere werk. De cowboys op de bulls. Ja, en dat was toch wel spectaculair om te zien. You haven't seen anybody wearing a button, right? With a sort of fingerprint shape on it. No, I haven't. All right, thank you so much. Toen liep ik door naar wat verderop en ik ging bij iedereen kijken, gewoon schaamteloos naar boezems gekeken, in boezems gekeken, op boezems gekeken, op borstharen gekeken. Naar alles heb ik gekeken van de cowboys en de cowgirls. Shit. Maar ik kon maar geen button vinden met geld erop. Sorry. Waar ik ook keek, wie ik ook bekeek, geen button. Excuse me, sorry for blocking your view. I'm looking for somebody with a button. Never mind. Weet je, het maakt me niet uit of ik uit een helikopter gegooid word door een brandende hoepel terwijl ik upsilent met een ijsbeer naar beneden ga. Vind ik allemaal niet erg. Sorry. Maar praten met mensen die daar gewoon zitten hun dingetje te doen en genieten van de show en dat ik daar dan als vervelende Nederlander tussen moet gaan zitten, ja, dat vind ik gewoon heel irritant. Ik kijk naar rechts en ik zie dat er mensen van achter een hek vandaan komen. En het leek alsof dat een soort VIP-plek was. Dus ik dacht, ik probeer het gewoon. Hey, how are you doing? Can I have this? Did somebody already come? Ik zag een vrouw staan met 500 euro op haar button. Can I have this? Art, Ima hier. Hallo, Emanuela. Welk bedrag? 500 euro. Gehoord, 500 euro veilig gesteld bij deze. Art, nog een keer, Ima hier. Wacht even, met de andere porto. Oh. Uiteindelijk, bij de ingang, was er een dame met die button. Do you have a porto? Ja. Art, Ima hier, nog een keer. Hoor je me? Hier is Jochem, bij de ingang. 20 euro. Hallo, Emanuela, Art hier, over. Ik heb je gehoord, 20 euro is bij deze veilig gesteld. Over. Dankjewel. Oké, ik heb hier een dame met 750 euro button. Ik heb je gehoord, maar helaas, je bent te laat. Er zijn al 4 bedragen veilig gesteld. De opdracht is bij deze over. Over. Dank je. En over. Klaar. Niets. Thomas, Art hier, over. Ik geef 50 euro door. Thomas, je bent helaas te laat. 4 bedragen veilig gesteld. Daarmee ben jij te laat. Over. Oké, jammer dan. I'm too late. Oh! I recognize you. You were
I saw you before, somewhere. Where? In your dreams? Yeah, in my dreams. In my dreams. Thank you, but... Dus opdracht klaar en ik had alleen maar €100 ingebeld. Dus ik voelde al een beetje aan mijn water dat ik niet de persoon zou zijn die het meeste geld had ingebeld. Ja, ik ben te laat. Ik zou 4 bedragen doorgeven. Ja, en ik zag eentje met €10, dat vond ik te weinig. Nou, die heb ik dus gedaan, maar er was er iemand bij geweest. Maar waarom doe je zo'n laag bedrag dan? Omdat die beging, er stond €10 op. Daar kan ik ook niks aan doen. Ja, maar dan moet je toch niet inbellen? Waarom niet? Weet ik veel. Misschien is de andere 3 of 2. Ja, maar we moeten hoge bedragen inbellen. Ja, dat weet ik wel, maar ik mag niet hoger dan 10, want er staat 10 op zijn button. Ja, maar dan moet je me gewoon laten. Mag ik maak zelf toch wel uit? Ja, oké. We hebben de Helix Rodeo doorkruist. Aan alle kanten alles gezien. En daarbij is geld verdiend voor de pot. Kijk. Lijkt me goed nieuws. In totaal hebben jullie €630 verdiend voor de pot. Gefeliciteerd. Ja. Penningmeester, iemand? Sanne, alsjeblieft. Ik denk dat jullie misschien ook wel benieuwd zijn naar wie het meest heeft binnengebracht. Ja. Ja? Want die persoon heeft dus het privilege om te bepalen welke 2 kandidaten, naast degene zelf, hun scherm niet te zien krijgt bij de komende executie. Degene die het meest heeft verdiend bij deze opdracht is Emanuelle. Hey. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dus jij krijgt je scherm niet te zien. En uit deze 4 mag jij nog 2 anderen kiezen voor wie dat ook geldt. Denk er goed over na, zou ik zeggen. Ja. Bevoorrechte positie. Dankjewel. Gefeliciteerd allemaal. Dankjewel. Ik was zo blij, want ik kan het echt gebruiken. Ik wil gewoon doorkomen. Ja, dan juich je van binnen. Maar je denkt ook bij jezelf, dit is wel de ultieme test voor ons bondje. Dus je hebt een paar keer gebeld, zeg maar. Ja. Hoe vaak dan? 3 keer. Ah, nou super zo. Ik 1 keer, dus toen was het klaar. Ik 1 keer. Oh. En toen kwam ik binnen. Ik 2 keer, maar 2 keer te laat. Dus. En ik heb niemand gevonden omdat ik dit gewoon verschrikkelijk vind om zo naar mensen te kijken. Dat vond ik wel een beetje verdacht. Ik bedoel, we hebben allemaal buttons gezien. Sommigen hebben te laat ingebeld, we hebben wel een klein bedrag ingebeld. Maar Diederik had gewoon helemaal niks gevonden. Of heb je niet gekeken? Omdat het niet hoefde. Nee, Moet ik nu al gaan zeggen of mag ik er nog over nadenken? Ga er lekker over nadenken. Kies wijs. Ja, ik ga erover nadenken. Kies solidair. Of iemand die de grootste kans voor falen heeft. Kies mij. Ja. Kies voor loyaliteit. Zie maar. Kijk maar. Ik ga erover nadenken. We vinden je allemaal opeens. Thank you. We vertrokken uit het mooie stadje Pendleton naar onze volgende bestemming. Geen idee waarheen. En het landschap veranderde langzaam weer. Dus van het vlakke western landschap begon het weer iets bergachtiger te worden. En dat belooft natuurlijk weer sensatie en avontuur. Maar we stopten ondertussen in een heel klein dorpje. Eigenlijk een soort van spookdorpje. Genaamd Shanico. En het was echt zo'n heel ouderwets Amerikaans western dorpje. Hij doet het nog. Maar je moet zo. En de gevangenis en een hotel en een saloon. En bijna dat je dacht, nou, zo meteen gaan de klapdeuren open en komt er gewoon een cowboy uitgelopen die heel dronken, zwalkend neerschiet. Het was heel leuk. Het was gewoon echt alsof je in die tijd stapte. Oh, wat een goede piano. De test komt eraan, dus ik dacht... Ik heb 3 opties om schermen niet te laten zien. Na de test. 8 seconden. Ik vind het lastiger dan ik dacht. Want enerzijds wil ik echt gaan voor iedereen door. Ja, of ik versterk in ieder geval mijn positie en ik probeer strategisch op sterke spelers te gaan. Zodat ik in ieder geval 1 persoon nog wegspeel. Wat zouden jullie eigenlijk doen met 3 privileges of 1 privilege om 3 schermen niet te tonen? Ik zou niet voor jezelf lekker kiezen. Ja, en ik zou je bondpartner kiezen. En als je concurrentie naar huis wil, dan zou ik je mol erbij nemen.
Ja, daar hou je alleen onschuldigen over. Met een wijze woorden. Ik zou sowieso mij kiezen. Sowieso. Emmanuel, Je hebt je lijf, toch? ik wil je niet ompraten of zo, maar... Doe het maar niet dan. Ik ben een kind van gescheiden ouders. Ja, en ik heb het ook niet makkelijk gehad in mijn leven. Dus, nou ja, dat zeg ik gewoon heel eerlijk. Ik ben gewoon eerlijk. Ja. Ik ben Dus helemaal gepest in mijn jeugd. Ja, maar ik ook. Nee, ik heb gepest trouwens. Oh, nou, dat krijg je sowieso niet. Eén van de twee. Luister even Emmanuel, ik heb 2 dochters die het super cool zouden vinden als ik gewoon de finale haal. En het is voor hun kleine tere hartjes, ze zijn erg jong. Kijk, hoe heet je ook weer? Hij heeft 3 zonen. En die zijn gewoon te oud om dat een beetje cool te vinden. Nou, dan is je keuze gemaakt. 1, 2, 3. Gescheiden ouders, pester of meisjeshart breken. Nou, dan weet ik het al. Hel zit vol met mensen zoals jullie. Verdomd leuke hel wel. Ik ga erover nadenken. Oké. Eigenlijk hoop ik erop dat Emmanuel zegt het vrije scherm is voor Jochem en voor Diederik. En dat betekent dat Sanne en Thomas de test niet het slechtst mogen doen, want anders vliegen ze eruit. Nou, goed, ja, wat mij betreft, ik bedoel, het moet toch een keer gebeuren. En hoe eerder ze eruit vliegen, ja, hoe beter. I stepped into an avalanche. It covered up my soul. When I am not this hunchback that you see, I sleep beneath the golden hill. You who wish to conquer pain, you must learn to serve me well. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Mijn hoofdverdachte is Diederik. Het feit dat hij bij de MAI-opdracht heel erg de discussie aanging, hoorden we achteraf, met Sanne, maakte hem voor mij extra verdacht. Dus ik kan voor mijn eigen gewin gaan en vol op iemand gaan. En ik loop toch geen risico, want mijn scherm wordt niet getoond. Sanne is op dit moment mijn nummer 1 molkandidaat. Maar ik vind het nog wel te riskant om vol op haar te gaan zitten. Dus ik ga ook een beetje spreiden op Jochem. Ik zit eigenlijk de hele dag door te denken, wat zie ik mogelijk over het hoofd? Kan Sanne het zijn? Kan Thomas het zijn? Ik neem geen enkel risico en ik ga de test zo goed en zo snel mogelijk maken. Dat mocht het toch zo zijn dat Emmanuel mij geen vrij scherm geeft, dat ik in ieder geval toch doorga. Geen risico's. Jochem van Gelder is volgens mij de mol. Ook weer met dat grasveld maaien. Het ging in overdreven O-rijden, terwijl het er al lang stond. Maar als het spel een beetje anders in elkaar steekt, dan zou je echt ook heus wel kunnen denken dat Diederik de mol is. Ik denk dat ik zo'n 12 vragen op Jochem ga zitten, 5 vragen op Diederik en 3 op Thomas. Sanne blijft een hele grote verdachte van mij. Ze brengt gewoon niet heel veel geld in het laadje en ze verdoezelt het steeds met bang zijn en dan toch weer heroïs het overwinnen. Maar ik denk wel dat het goed is dat ik niet in een tunnelvisie beland, want het zou zomaar een verkeerde kunnen zijn. Dus ik zou nu alles kunnen gooien op Sanne, maar dat lijkt me niet verstandig. Ik blijf dus nog even spreiden. Er zijn er straks maar 2 die hun scherm moeten laten zien. Maar het is niet dat de rest een vrijstelling heeft gekregen. Het is dat ze hun schermen niet hoeven te laten zien. Met andere woorden, 1 van ons gaat een rood scherm krijgen. Misschien hoeft die persoon het alleen niet te laten zien en mag die door.
met een gerust hart hier tegenover me zitten. Dat is ook wel eens lekker voor de verandering, lijkt me, Immanuelle. Of is het helemaal niet nieuw voor je? Waren de blijdschap en opluchting bij elk groen scherm tot nu toe het werk van een goede actrice? Hoe dan ook krijg jij deze keer je scherm niet te zien en ben je dus door naar de volgende aflevering. Gefeliciteerd. Maar nu is natuurlijk de vraag wie je dat nog meer gunt. Welke kandidaat hoeft zijn of haar scherm ook niet te zien? Zeg het maar. De eerste naam. Jochem. Jochem. Gefeliciteerd. Door naar de volgende aflevering. Dankjewel. Big smile. Zo simpel kan het zijn. Ja. Heel goed. Immanuelle. Wie krijgt nog meer zijn scherm niet te zien? Diederik. Dank. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Geen scherm en dus door. Dankjewel. Drie mensen met een opgelucht gezicht. Tweede die er net iets anders bij zitten. Thomas en Sanne. Jullie krijgen dus je scherm wel te zien. En voor alle duidelijkheid. Als het rood is, houdt Wie is de Mol hier voor je op. Nu. Het zal wel heel zuur zijn, hè? Thomas. Oké, jij bent door. Gefeliciteerd. Dankjewel. En nu Sanne nog. Van harte. Dankjewel. Jullie kunnen uitademen. Iedereen door naar de volgende aflevering. Gefeliciteerd. Dank. Thanks. Goed gedaan. Nou, Diederik en Jochem, nou weten jullie nog niks. Hè? Nee, maar wel heel lief. Dankjewel. Wij wel. Ja. Wij wel. Ja, of Immanuelle heeft gewoon bewust ook nog om de groep te sparen de test helemaal verpest. Dan weet je alsnog niks. Nee. Nou ja. Maar dat gaat ze ons niet vertellen, denk ik. Dat denk ik ook Nee, niet. dat ga ik niet. En no hard feelings, Immanuelle. Nee, Dit is geen... Maar dat kun je ook het is het gedaan spel. hebben. Nee, want ik wist van tevoren niet of ik een scherm zou krijgen. En ik vind het wel heel erg arrogant om te denken, nou, Immanuelle gaat Diederik wel kiezen. Jochem, snap jij het spel wel? Ik snap er niks van. Daarom zit ik er nog bij. Touché. Nou, Nou, gezelligheid. dank. Bier. De bergen in, geloof ik. Ja. Volgende opdracht. Ik denk dat nu iedereen zit op dezelfde persoon. Of laat me het anders zeggen. Iedereen heeft de test uitmuntend gedaan. En dat betekent dat alles gewoon op scherp staat. Alles staat op scherp. Ieder van jullie zal op positie 5 vragen vinden die door de medekandidaten beantwoord moeten worden. Vraag 1. Wat ligt er onder het bed van Jochem? Er is een kink in de kabel. Ah, dat maakt het een stuk ingewikkelder. Ima! Hey! Eerste zijn 8. Eerste ballon, bang! Zo geschoten. Oh, wow. De joker is gestolen.